Al zantig hier doet het dat bij de SK's op volslijn dezelfde wijze. Alle scootjes slepen van de Halbertsma fabrieken en dan naar de wierde hier. En dan gaan ze heen. Maar de spanning aan boord is volber. Oh, wat vielen die mensen dan. Ik wist wel oerieske bjentjes in de kont sierletten. Want Asus is er die spanning van die wedstrijd. En die is er al vrij gauw, want het zult spannend wezen dit seizoen. En bovenin zitten ze al hier te klimmen. En zitten de hele mannen en Jereveen haast in elkaar om maar zo heug mogelijk bij die tonnen bij te komen. Want dat is de goede start. Dat Sasjogge daar onderin bij de markt, bij de wiede hier. Met een prachtig cruiserrek inlei van de media. En hier komen ze dan onder elkaar, Jereveen en de hele mannen. En ze zitten even te klimmen. En Jereveen wat op naar de vak reven. Maar er komt een lietse squork in. Maar dan is alles goed op wij. Maar een moeilijk cruiserrek weer. Jongen. Ja, ze komen dan bij de wal. En bij de wal wij komen, ja, je kan net in één keer wegdraaien. Kan je achterin langs, kan je voorin langs. Er een beetje clementie met elkaar. Nou ja, Sassier dat al wat in de ziel en iedereen hellen op die wijze zijn positie. En lang waar maar er 4 achterlangs hier bij Allier. Maar die komt wel naar voren, maar die kan wel heug. En dan gaan ze Allier over stuurboord voort. En dan komen ze bij de orenkant te landen. Prachtig cruiserek om te zien. Ik van 4 ouw. Want iedereen ziet bij elkaar en ze koor alles nog gebeuren. Hier ging Joure en Akkerem gaan naar de kantje. En daar is Joure dan. En Joure die draait, die shot naar even. En Hans Meesma zit er voorop en die zal aan wel brullen dat ze draaien kennen. Maar ze gaan elke meter bij het waltje langs om zo 4 mogelijk naar voren te komen. Ja, zegt Hans Meesma, draai nou maar en gaan die kant maar uit. En dan komen de jousters, maar die komen net helemaal goed uit. Op dat moment de meesten nog net. Dat zal letter in de wedstrijd wel heel oors worden. Dat zien we nog wel zien. De jousters die gaan op wij om verder dit cruiserrek in. Maar daar zou je in de vierde al oren zitten. En dat ben Snits. Nee, Snits die zit in de midden nog. Die mat Beliersjaan hult in die klimmerij van het Lavierien komt Snits hult die net goed uit. En ik ken een woord die komt 4 achter en dat ben toch de favoriet. Neesje Grauw, de kampioen van vorig hier. Die gaat voor het heulenspel langs en een tankje Grauw komt eerst op de tonnen. Maar dat zal nog net zo wezen, want er ben nog een paar oren en die strijden ik mij. Want hier is ineens wat zijn. En komt hij voor het heulenspel langs, dat is, het zit er een beetje aan te kniepen. Want ze komen wel bij de tonnen en ze lezen wel over de goede kant. Ze gaan wel van die meesten langs, maar je mij pas draaien als je alle meesten voorbij binnen verzels. En dan zien hoe het bij die tonnen uitkomt. Van bovenaf. Wat zijn draait. En dan kan Grauw die tonnen bereiken. Want dan zullen ze nog eerst om die tonnen komen kennen. Maar er zit Langwar al tussen. En Langwar scoot met volle zeilen. Scoot die eigenlijk Grauw aan de kant. Maar ja, die moet er zelf ik Beliersjaan zien wat zijn. Die bovenlangs komt. En zo is het een prachtig geklinjem in de eerste route. Om het heugst bij die tonnen te komen. En om voor te komen. Maar daar komt de Walsijners aan Klaas van der Meulen. Die neemt voor het eerst in zijn leven de eerste positie in het klassement van de scootjes. Zwart zolang het wordt. Want iedereen shot wel dat dit een vreselijk spannende wedstrijd wordt natuurlijk. Want ze gaan eigenlijk side om side de tingen in op wij naar het eiland, het starteiland. En dan om de tonnen daar. En dan komt de rest, die komt er achterom. Dat is een prachtig veld om te zien. Want er wordt vol op strijden om elke meter. De Zuidwesthoek komt er voor het achteraan. Er zit een lemmer nog, die zal letter weer wat ouzakje. En dan komen al die oren die het graag naar voren willen. En het is een geklinjem van gewelste om daar te komen. De akkermers die komen hier bij de tonnen even zien als ze eromheen komen. En dan gaan Jenne Woord en de hele mannen haast een oorvaringen met Jenne Woord. Een eindje oud die wie ik het slachtoffer van de eerste tijd. Maar dan verschoven we de camera even naar de pik, maar werd ze om de tonnen komen. Wat zijn als eerste, Langwar als tweede en Grauw als derde, dus het Westhoek als vierde. En er zit de Lemmer als vijfde achter, maar die zullen we weer omvallen. Maar een prachtig beeld. Show hem hoe dicht dat die skippen al hier bij elkaar zitten en hoe deun als ze al hier op elkaar zitten. Ze komen elkaar heel wien absoluut net voorbij. En dan krijgt dus in het vaderwiense rek dat ze al hier zo heel dicht bij elkaar zitten blijven. En maar zie je maar naar de positie werd ze rjocht op haar om Asus goed om die tonnen te komen. Het wie een hele situatie bij die onderste tonnen.
om daar hulp omheen te komen. En sommigen die moesten wel 4, 6, zo'n breed moesten ze daar pas omheen. En dan kom je net zo gauw meer naar voren vanzelfs. In een wedstrijd die echt heel mooi weer voor het publiek om te zien. Omdat er ik nou een soort wisseling in zie. En dan zie je deze man alle waar bij vanzelf. Nou, wat zijn? Nog steeds voorop. Even een vraagtekentje stellen. Want ja, je rennen wel voorop in het kruisdek. Maar ze sjoggen al om. En ze sjoggen naar haar omheen. Wat gebeurt er al hier? Ja, dat gaat Langwaar door al van Walts Eindlangers. En Grauw maar er ik al hier ergens zitten. En de Zuidwesthoeken komt erbij. Het was een hele spannende situatie. Waarin wij dachten dat die eerste trein Grauw maar die nog achter Langwaar los en draait dan. Maar ja, dan komt er aan zo de goede kant weer om als Langwaar draaien. Maar. En ja, en dan kan Langwaar er verloren. Wie trouwens wel de hele mooie, cruciale situatie van de wedstrijd. Daar komt Langwaar. En Langwaar mat toch. Die mij net draaien voor de kop van Grauw. Dus hij mat wacht je. En dan stekt Douwe Visser van Grauw omheug. En dan juicht het publiek op de kant al. Want ja, de Grauwste die sla je de slag van deze midden. Die komen binnen terug. Mooi gang. En Langwaar had geen gang. Johannes Meter die mat even met de zeilen klapperen. En dat betekent dat Douwe Visser, de kampioen van Vliedend hier van Grauw, die leidt voorop. En hij zal die positie net meer afstaan. En hij had de prachtige beelden van Grauw en omkrieten. Dat je zag dat dan Grauw weer uit de 10 komt, werd het heel weer. En werd dus de meesten eigenlijk volle minder te zien hier als in oren hier. Dat hij wel eens Lavière worden had. En dan zit Langwaar daarachter. Maar ik, Langwaar, zou het nog heel dreig krijgen. Zat de meeste dreig hier. En zeker achterin werd Snits alle ellende van de wereld hier. Maar die komt daar pas achteraan en die weet helemaal net meer wat er heen. Maar de zeilen klappen oer en weer. En er wordt raast om het leven en draaien en dit en dat en dat. Zo weer er volop strijd. Maar ik voorin hier. Want de Zuidwesthoeken die rond naar voren en die pakte wat zijn. Die dacht van wij willen erbij blijven en wij willen ik naar voren. En zo zitten dan achterin de beide matje door. Wat mooi hè. De Douwe Visser, altijd kampioen van Snits. En de man van Jennewaard die dachten dat ze misschien wel kampioen werden kunnen. En Douwe Visser die helle zag vaak de geek heen werd dat de Bruts waren achter en de moest eerst even meidje. En die zou als laatste binnenkomen. Maar hier is de runner-up. Want hij ziet het een beetje op het vinkentouw. Maar in het laatste roetje de kamer naar voren. En toen koe de Joure helemaal alles skimmeisje. Die koe van Langwaar komen. En Langwaar bleef van Walsijn. En Walsijn die zette hier op dit moment de Zuidwesthoeken de voert dwars. En zag hij de stand van deze wedstrijd bij elkaar. Want Zuidwesthoeken die koe net op de goede manier om die tonnen komen. Zodat er de oren voorgaan litten moest. En zo kregen we dus de situatie bij de finish. Met het grootste publiek allereerst die te klappen van deze juichende meesken. En die wil blied binnen mij alweer een oerwinning. Werd een tweede plak weer van Joure, de verrassing. Want de laatste route in één keer van 5 naar 2. Geweldige prestatie. En dan de derde dat weer Johannes Meter van Langwaar. Vorig jaar hier winnaar, maar heel blij met zijn derde plak op dit scootje. Ik ben al druk met elkaar in Petero hoe deze wedstrijd praten we dadelijk zo naar. Maar eerst even de uitslag van Joet. Grauw wint dus op eigen wetter. De Jouwer knap tweede. Langwaar met de Oude zo neem ik hem maar op het derde plak. Wat zijn vierde. Akrum vijfde en de Zuidwesthoeken op het zesde plak. Jennewaard wordt zonde Joet. De Lemmer op het achtste plak. Het Jereveen negende. Drachten tiende. Ljouwert elfde. Tolfde de hele mannen. Huzum trettende en de onfortuinlijke Douwe Visser eindigen op het laatste plak.